Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin show je reportages en filmpjes die het iets uitgestuurd waren in het programma Van Gewest tot Gewest. Wat onder verschillende namen ik nog stalhoorn had, want die hem eigenlijk Scala hieten. Dat is, nou, waar hij in Scala zit. Dat werd dus al even verteld door Johan van der Zee, want hij wie de programmamaker wat Friesland aanbelangt van Gewest tot Gewest. En ze kwamen in 1974 te lanen in Langwar. En wat Jim nou net meer weten is, maar hij doet wel in het CMA als ik ken, er weer maar een heel iets stikje naar Langwar. Ja. Een heel iets stikje. Ja. Daar kon maar in een auto tegelijk doorheen. Ja, nou, dat kost ik bij Sint-Niek, bij Huis ter Heide, kost ik langs die mooie, die ik maar Bjem, daar kost ik naar Langwar komen. Ja. Maar als het een snits wordt, dan weer een heel iets dikje. Precies. Want Langwar had nog net eens zo heel lang in diezelfde eeuw nog helemaal alleen maar oerwetter bereikbaar was. Dus het weer min bereikbaar. Meesten uit Langwar woonden naar Snits. Ja. Provincie. Min ik op Snits rjochten. Ja, hè? Meer op Snits dan op de jouwe, wat dichterbij lijkt. Ja, waarom eigenlijk? Weet ik niet. Nee. Nee. Dat was een gevoel van mij, denk ik. Ja. Jouw viel zich net thuis of zei je? Nou, dat weet ik niet. Maar ik jij er nou van de morgen nog van een man die nou voorzitter van het dwarsbelang is in Langwar. Dus het is een zegen dat die tunnel er net komen weer. Want al dat speel uit Snits, in de Snitsweken en zo, dat weer naar Langwar komen en dan weet je een nog grotere lawaai bende worden dat het nou is in die periode. Dus, we zullen er eerst even naar Sjen, hoe die reportage in de tijd maken waren in 1974 in het recreatiedorp Langwar. Langweer in de zomer, een van de drukste Friese watersportcentra. Langweer in deze tijd van het jaar. Een mooi stil dorp met zo'n 800 inwoners. In de Dorpsstraat tonen alleen de voor het dorp zelf veel te grote winkels tekenen van leven. De rest van de huizen staan nu leeg. In de weekends en de zomer dienen ze als tweede woning. De andere recreatievoorzieningen wachten op de paar maanden dat het druk is in Langweer. Dit Langweer is georiënteerd op Sneek. Een smal weggetje, dat straks in het kader van de ruilverkaveling ruim 5 meter breed gaat worden, voert het verkeer uit het dorp naar Rijksweg 43 en dan verder naar Sneek. Een kwartier rijden ongeveer. De weg gaat over de Janensloot via een vaste brug. Nu nog een vaste brug, want de Janensloot wordt een drukke watersportroute en dan moet er volgens het provinciaal bestuur van Friesland een beweegbare brug komen. De weg Langweer-Sneek moet nog over een andere vaart. De Langweerdervaart. Die is nu al druk in de zomer. Vandaar dat er geen vaste brug ligt, zelfs geen beweegbare, maar een pont. Nu al een ellendige situatie. Het provinciaal bestuur wil de pont alleen maar verbeteren. Het ruilverkavelingsplan voor de streek spreekt over een beweegbare brug in de Langweerdervaart en de Langweerders zelf zouden hier, net als bij de Janensloot, het liefst een tunnel hebben, maar vinden een beweegbare brug op deze plaats al een hele verbetering. Drok met de pont? Ja, dat wordt nou tamelijk soort gebruik van maken van dit pontje. Nou, is er op het heden heel nog geen verkeer op het wetter, hoor je dat, Simmers? Nee, nou Simmers, daar leidt het groot vol boorden. Dan is het eigenlijk een onbegonnen zaak om het door te kan. Dan moet je een hele grote risico's nemen. En nou ja, dat is toch zo wat. Hoe lang moet de mensen dan wachten op jou? Nou, soms wel een kwartier, 20 minuten.
En je hebt soms een regel van 20 auto's hier van de pont staan. Dan kun je begrijpen hoe laat ze dan wachten moeten. Nou? Maar wat is nou het meeste, fietsers of auto? De meeste auto's. Het is fietsers en brommers, dat ben in hoofdzaak squalbaan, hè? Maar auto's, dat is wel de hoofdzaak. Laat de verhoring komen? Voor mij wel. Want het is helemaal daar zenuwslopend werk, hè? Wij hebben ons als college van gedeputeerde staten op het standpunt gesteld dat de voornaamste wegverbinding tussen Langwier en Sneek, dat die gaat dus via Schaarsterbrug en Joure. Er komt nog bij dat in de toekomst de verbinding Joure-Sneek verdubbeld zal zijn in het kader van de reconstructie van Rijksweg 43. En wij zien dus de verbinding over de Langweerdervaart van secundaire betekenis. En dat is een van de redenen dat wij dus tot een dergelijk advies zijn gekomen. Omrijden over Jouwer betekent een extra afstand van 20 kilometer afleggen. En in deze tijd, nu het vervoer steeds duurder wordt, zeker per eigen auto, achten wij een dagelijks omrijden van de werknemers uit deze gemeente die in de richting Sneek moeten een onaanvaardbare zaak. De Janensloot, daar gaat het in wezen om, en de Langweerdervaart zijn dus belangrijke vaarwegen in het kader van de recreatie te water. En met name dus ook de Janensloot vormt een onderdeel van wat wij dan noemen de alternatieve vaarroute van de tussen de verschillende merengebieden, waarbij dus duidelijk een accent komt te liggen op het terrein van de recreatie. U laat in dit geval de belangen van de recreatie prevaleren boven die van de plaatselijke bevolking? Zo zou u het eigenlijk niet kunnen stellen. Wij hebben dus naar een oplossing gezocht waarbij dus de verschillende categorieën, de recreatie, de landbouw en toch ook het verkeer zo goed mogelijk gediend zal zijn. Die verbinding met Sneek moet blijven. Dus er moet een verbinding blijven. En dan is volgens mij, als u, dat weet u zelf, de Jeltesloot, die verbinding die is ondraaglijk daar met zo'n brug. Daar komt straks de aanvoer van Lemmer nog bij. Dus die Janensloot, dat wordt een trechter waar alles doorheen moet. Dan moet de verbinding blijven met Sneek voor Langweer. Dus de enige mogelijkheid is een tunnel. Inderdaad, de tunnel zou de beste oplossing zijn, maar alles afwegende. De belangen ten aanzien van de recreatievaart en de wegbelangen en de financiën, want daar gaat het in wezen voor een groot gedeelte om, hebben ons ertoe gebracht om te adviseren een beweegbare brug over de Janensloot en een verbeterde pont over de Langweerdervaart. En die kostenverschillen zijn die zo groot dat u... De kostenverschillen zijn aanmerkelijk. Bij een tunnel ten opzichte van een beweegbare brug, daar zitten we gauw in de orde van grootte van ongeveer 2 à 3 miljoen aan meerkosten. Het is natuurlijk moeilijk te beoordelen het exacte bedrag, maar een paar miljoen zeker. En ook op de lange termijn geredeneerd is dit toch wel een goede oplossing, vindt u? Tot op zekere hoogte wel. Het is aanvaardbaar. In Langweer leeft deze kwestie. De bevolking voert een handtekeningenactie om duidelijk te maken dat ze geen verder isolement wil. De raad van Donia Werstal, dat is de gemeente waar Langweer bij hoort, sprak zich unaniem uit voor een tunnel in de Janensloot en een beweegbare brug over de Langweerdervaart. Geld om dat zelf te kunnen uitvoeren is er uiteraard niet. In Langweer wordt behoorlijk verdiend aan de watersport. Moet u daar niet wat voor over hebben? Er wordt inderdaad in Langweer aardig verdiend aan de watersport. Ik durf zelfs nog wat verder te gaan dan u en zeggen dat als de watersport er niet was, Langweer niet zou zijn in zijn huidige situatie. Maar daar wil ik graag tegenover stellen dat zowel de gemeente, niet direct de inwoners, maar de gemeente zeer zeker toch op allerlei gebieden enorme offers zich getroosten ten behoeve van de watersport. Maar wij vinden dat hier een belang in het geding is dat ver boven de gemeentelijke belangen zelfs
durf ik te zeggen, boven de provinciale belangen uitgaat. En dat het daarom verantwoord is om ook grotere scheepsere voorzieningen tot stand te brengen. Die dan uiteraard meer geld moeten kosten, maar waarvan het helemaal niet onredelijk zou zijn als ook het Rijk een behoorlijke bijdrage erin zou verlenen. Voor onze woonbaarheid hier in het dorp is het van belang dat wij een korte, goede verbinding met Sneek hebben. Zonder te veel obstakels van pont en vaste, beweegbare bruggen. Dat is natuurlijk... Maar voor de leefbaarheid van het dorp is het ook belangrijk dat die toerist hier komt. U heeft een grote winkel en die is waarschijnlijk toch niet voor die 800 mensen uit Langwier. Bent u bereid offers te brengen voor die toeristen? Nou, offers, dat is natuurlijk maar beperkt. Wij 9 maanden van het jaar dan draaien wij hier met 800 mensen en we hebben hier een winkel van 200 vierkante meter. Dat is nooit een haalbare zaak en dan kunnen die offers niet te groot zijn. Natuurlijk is die zomer heel mooi voor ons en dat is ook de kurk waar wij op drijven, maar die offers kunnen niet te groot zijn voor ons. Ik dacht dat Langwier in de loop van de jaren al heel wat voor die watersport had overgehad. De recreatie heeft de ijsbaan van het dorp opgesoupeerd. De recreatie die vraagt enorm veel van het dorp aan aanpassingsvermogen. De dorpsweg die is doorlopend gestremd in het seizoen. Er wordt wel gesproken over een rondweg, maar dat is natuurlijk ook nog maar een toekomstbeeld. En als je dus gaat zeggen wij moeten nog meer voor de recreatie doen, dan vind ik dat het omgekeerd is en dat de recreatie ook eens iets terug moet gaan doen. In welke vorm? In de vorm van betalen voor tunnels. Een tunnel is natuurlijk duur, maar wij hebben gezegd er is in het algemeen belang, er is een groot nationaal en zelfs internationaal belang. Er komen zoveel buitenlanders hier varen dat er in ieder geval geen belemmeringen meer in Friesland mogen plaatsvinden door de bouw van bruggen. Wat de bijdrage door de watersporters betreft, daar wordt veel over gesproken. En het is natuurlijk logisch dat de watersporters bijdragen. Maar zoals ook al bekend, de moeilijkheid is hoe deze bijdrage geïnd zou moeten worden. En ja, dan gaan mijn gedachten terug hoe dat ontstaan is, die bijdrage. Ik verwijs maar naar waterschappen, waar vroeger ook alleen de ingelanden de bijdrage moesten leveren voor de wegen en voor het droogmalen. De situatie gaat nu ook al dus dat steeds meer mensen gaan bijdragen in deze wegen en in het waterbeheersing. Dat het een rijkszaak wordt en ik vind ook de vergelijking daarmee, zulke tunnels, dat moet ook een rijkszaak worden en niet van gemeenten of provincies. Het lijkt er een beetje op dat het niet haalbaar is, hè, tunnels. Wat denkt u daar zelf van? Ik dacht dat het wel haalbaar moest zijn, omdat je niet door kunt gaan met in de Friesland te verkopen als een watersportgebied bij uitstek, een uniek watersportgebied. En aan de andere kant de ene brug naar de andere erin te knutselen. Je breekt af wat je wilt verkopen. Dat weer lang waar, dat is duidelijk. Notaris Mulder zei het van tunnels. We hebben al heel betiet dat er tunnels erop en waren. Maar volgens mij hingen we die alleen in het Twelling in, dan maar hier in Friesland. Ja, maar, nou ja, het aquaduct. Ja. Je woont ze gewoon onder een echte tunnel. Ja, onder de Langwaarderveertrook. Ja, Dus, ja. Het is net gebeurd, maar het merkwaardige is, het is nog steeds op dezelfde manier bereikbaar. Beweegbaar brei hoe die aan het sleert en een pontje over de Langwaarderveer. Ja. Meer is het niet. Nee. En toch had Langwaard nou een volle riekerder toekomst als dat het doel lieken. Dus het hoede dus ook net. Nee, dat had net goed. Nee, dat had net goed. Nee. Nou, dus, maar het weer wel leuk om te doen. Ik bedoel, waar was er weer volledig... Cavalier, ja. Donia Werstal. Ja. De Cavalier, dat weer echt zo'n... want bij een orentunnel
hebben Cavalier Ekman, dat weer de Oosterhoude-tunnel. En dat weer in die periode weer een heel soort tunnels, dat moest. Nou met de aquaducten komen. Ja. Maar hij weer ongekend vol, want hij had hem eigenlijk net kent. Nee. Dat is, nee. Nou ja, Langwaar had geen gelijk en Hilarides de deputaire had. Dus gelijk nou, daar mogen we dan maar mee leven. Hey, hier in die interviews is zo'n rede jas aan. Dat wie herkenbaar in die periode. Voor, die houthakkers jas? Ja. Ja, een heel schoot. We beginnen naar Jongetje 70 als de reportage maken over de reetriedersfabriek in Akrum. Dus een zwart-wit opname. Ja, een van de eerste. Ja. En dat zit ik nog even vertellen. Door praat mij een Willemsma. Ja, de heid van Its. De heid van Its? Ja, zeker. Okay. Ja, Its mag het ook nog altijd treden. Ja, maar houten reetjes, maar dit gaan we wat verder vertellen. Dat ja, is, maar dit weer, hoe heet dat ook maar weer? De Friese stoomschaatsfabriek of zo. Ja, zoiets. Ja. Nou, leef er maar eens in. Schaatsen is in Friesland altijd een belangrijke bezigheid geweest. Denk maar aan het grootste schaatsevenement dat er bestaat, de Elfstedentocht. Daarom is het geen wonder dat de oudste Nederlandse schaatsenfabriek juist in Akrum staat. De huidige eigenaar van de fabriek is de heer Willemsma, die zich 30 jaar geleden als monteur bij het bedrijf aanmeldde en zich opwerkte tot directeur. Dit, meneer Willemsma, is een beeld van de stoomschaatsfabriek zo tegen het eind van de 19e eeuw. Wat stelt dit allemaal precies voor? Nou, meneer Van der Zee, het is zo, deze mensen zijn hier bezig met het slijpen van schaatsrijders. Kunt u ook zien, deze meneer die is aan het scherp slijpen van de schaatsen. Die schaatsen wordt dan onder een bepaalde hoek geslepen van 85 tot 86 graden. Verder kunt u zien dat deze man, die is dus bezig met het vlak slijpen van dezezelfde schaatsen. Want er mag geen putten meer in blijven zitten. Het moet allemaal glad gemaakt worden. En na deze bewerking, dan moet het gepolijst worden. Ja, het is een stoomschaatsfabriek, zo heet het tenminste. Kun je dat nu op dit schilderij zien, dat het een stoomschaatsfabriek is? Dat kan men alleen zien aan deze meneer, dat is de machinist. Je kunt ook zien de vliegwielen lopen van de machine en dan verder de overbrenging hier van de riemen. Heeft u schaatsen uit die beginperiode? Inderdaad, hier liggen dus, die ik niet vastpak, dat is dus een oude schaats, die is 100 jaar oud en de fabriek bestaat 110 jaar. Dus dit is een van de eerste schaatsen? Dit is een van de eerste schaatsen wel. In deze fabriek zijn wel 100 verschillende typen schaatsen gemaakt. De heer Willemsma bezit er een unieke collectie van. Er zullen hier geen schaatsen meer gemaakt worden. Het gebouw is door de gemeente gekocht en de heer Willemsma gaat zich waarschijnlijk bezighouden met het bouwen van boten. Het schaatsen maken is helemaal afgelopen? Ja, wij houden er helemaal mee op. Dat houdt dus verband mee dat wij dus in de eerste plaats de structurering van het bedrijf, waar wij dus inzien dat het niet langer opgaat. En de tweede de sanering van de gemeente, dus van de ruimte die gemaakt moet worden voor parkeerruimte hier. En dan ook nog de personele opvolging, de directe opvolging is er niet. Nee. En dan, daar komt nog bij dat wij dus, het is ook wel bekend, in de pers wel gepubliceerd, dat wij dus als fabriek geen Japanse schaatsen onder het merk Ruiter te verkopen. En waarom voelt u daar niets voor? Nou, dat vind ik niet fair. Ik vind eigenlijk dat niet bij deze fabriek past. We hebben altijd een product geleverd van eerste kwaliteit. En om daarnaast dan te zeggen, nou, wij gooien maar Japanse schaatsen als een soort, ja, hoe moet ik het noemen, een soort hobby. Dat je zegt, nou, doe die dingen er maar bij in. Dat willen wij niet.
En dat is de enige Een mogelijkheid? helemaal een persoonlijke inslag. Wij willen dat niet, ik wil dat niet. Meneer Van den Berg, ik heb hier 2 schaatsen en de een is Japans, de ander is hier in Nederland gemaakt. Nu is dit de Japanner en dit is de Nederlander. Kunt u het verschil zien? Ja, er zit dus wel verschil in. In de afwerking in de eerste plaats wat dus staal betreft en de buizen. Die Nederlandse, dus de eerste soort kwaliteit, dat kunt u zo zien, is goed vergroomd. Deze dus minder goed. Dan, en dat is heel belangrijk, is de schoen van een veel mindere kwaliteit. Deze schoen is veel beter, betere pasvorm, beter afgewerkt ook. En deze pasvorm is vaak minder. Zit ook zo goed niet en dat is wel belangrijk voor de schaatser. Hè? En het ijzer van de schaatsen, is daar verschil in? Nou, dat is dus moeilijk zo te constateren. Maar over het algemeen is het zo dat de Japanse, dat staal, dat het dus zachter is. En dat je dus veel vaker moet slijpen. Bij deze Nederlandse kwaliteit, of Noorse kwaliteit, dat doet er niks toe. Die beste soorten dus, die uit Noorwegen en Nederland komen, die hier gemaakt worden. Daar is het staal, dat is een van de eerste vereisten dat het goed is. En hier is het staal dus zachter bij de Japanner en die moet veel vaker geslepen worden. Als u een advies moet geven en mensen komen bij u en zeggen, kan ik wel zo'n Japanse schaats kopen? Wat zou u dan zeggen? Nou, het is ja, een beetje tweeledig. Wanneer ik voor mijn eigen kinderen dus schaatsen koop, dan heb ik ook gedaan Japanse gekocht. Want die zijn niet erg duur als je die hebt met die plastic schoentjes erop. Dat is goed 20 gulden. Deze die is iets duurder. Er zit dus een leren schoentje op, maar nog geen 40 gulden. Dan kun je schaatsen kopen die precies van maat zijn, die goed passen. En over een paar jaar koop je weer een paar nieuwe. En dan kun je die andere misschien nog wel weer, maar als ze af zijn is ook nog niet eens zo erg. Want anders dan moet je van die dure schaatsen kopen en dan heb je dus vaak een paar maten te groot en dat rijdt ook niet prettig. Nee. Alleen, dan is het wel zo als je die Japanners koopt, ze zijn vaak niet recht. Dan moet je ze dus zelf even recht maken, dat ijzer even recht maken. Dat is niet zo moeilijk, maar ja, een leek die heeft dat vaak niet in de gaten. Dus het is ja, minder prettig om die Japanners te hebben. Maar ja, voor mijn dochter heb ik dat dus wel gedaan. Ja. Wanneer je nu jongens hebt van een jaar of 18, 19, dus die voor 1 keer een paar schaatsen aanschaffen, ja, die zou ik aan willen raden. Koop een paar goeie. Prachtig. Hier van den Berg het verschil tussen Japanse en Hollandse redens uitlezen in de kunstijshal in Heerenveen. Prachtig. Samen een onderwerp. Ja, ja. De namen vond ik al leuk. Ja. En ja, Redens en Friesland het hier wat, maar ik hoor dus dat konden we best. Het weer net altijd de actualiteit die het onderwerp bepaalde, maar echt van goh, het is bijzonder. Dus, en hij hoort er ook mee op. Dus, ja. Ja. Nou ja. En wij maken maar rieden op de houten reetjes van Its Willemsma in Nijtenken aan de Reetriedersfabriek in Akerum. Zullen we dat wel? Ja. Dan zullen we horen wie weer naar Gewest Friesland.